Hallo iedereen, we zijn hier weer. Ditmaal met een iets krachtigere BB-gun, de Galaxy G6. In de lader geraken ongeveer 20 BB's. Het geweer is van zink. Hij heeft ongeveer 320 fps, ongeveer 1 joule. En hij is kapot gegaan, dus ja, ik heb hem teruggemaakt. Maar ik raad u aan om niet met brol BB's te schieten, want daarmee is hij direct kapot. Ik raad u gewoon aan om van de sites BB's te kopen met 0,20 gram. Vandaag ga ik wel met 0,12 gram schieten, maar dat boeit me niet zoveel. Nu de shooting test. Ik ga 3 schoten afvuren. De gaten in het blikje die dat doorcirkeld zijn, daar moet je niet op letten. Dus ja, schot 1. Schot 2. Oei. Je ziet, de schade is niet erg groot. Ik ga eens van dicht. Ja, dan gaat het er gemakkelijker door. Ik wil nog iets vertellen. De cameraman is nu iemand anders, genaamd Robin Pas. Dit wil ik vertellen. Dit was Dutch Freak.